De 350 afdrukken zijn afkomstig van fotograaf Jan de Jong. Hij maakte in de jaren 30 voor uitgeverij De Spaarnestad duizenden foto's van Limburg. De collectie wordt ten dele geconserveerd, gescand en digitaal gerestaureerd. De eerste afdrukken zijn te zien in het Limburgs Museum in Venlo. De foyer van het museum is omgebouwd tot een speelplaats. Daar kunnen allerlei oude spellen opnieuw worden gespeeld. Volgens het museum is er zeker een verband tussen de spellen en de expositie. We hebben in het Limburgs Museum altijd families op bezoek. En de sfeer van deze expositie die weerspiegelt zich in de spelletjes die beneden gespeeld worden. En wat zijn dit vooral voor spelletjes? In ieder geval geen computerspelletjes, maar sjoelbakken, hinkelen, steltlopen, ganzenbord spelen. Kinderen kunnen daar liedjes zingen van vroeger. Ouders kunnen en grootouders kunnen kinderen verhaaltjes vertellen zoals het vroeger gespeeld werd tot in de jaren 50, 60. Ook hoopt het museum dat kinderen samen met hun ouders of opa en oma van elkaar leren over spelletjes van vroeger en nu. Wij hechten daar heel veel belang aan als Limburgs Museum, dat ouders en grootouders hun eigen ervaringen aan kinderen overdragen. Want dat zijn de verhalen die je als mens meeneemt je hele leven lang. Dat zijn verhalen die heel dicht bij je blijven. Wel leuk dat je dan al die spelletjes die je dan ook leert spelen op de kleuterschool en zo, dat die eigenlijk al heel oud zijn. Nou ja, het is wel leuk dat van vroeger ook en zo. Ook die spelletjes, andere spelletjes. De expositie duurt nog tot en met 4 september.